altijd wel graag een museum hebben. Ja, ja. Dat had altijd al de wens geweest. Nou ja, toen zijn de zoon eens een keer, want die had een bouwbedrijf en die hier houtplaten noemen. Hij zei, die ik echt voor kraaien en dan moeten we hier in de skurre een aparte ruimte. Ook hier een achteringang. Dus toen hebben we dit voor hier maken. Ja, want op de sleepkamers boppen dan. Ja, dat weer wat te krap en dan moest ik altijd door de huis heen en dit en dat. En nu heeft het een beetje mooi gescheiden. Dus hier is een heel soort spul van mij dus komen geweest. Dus het wist ook dat de rest maar begon. Hè? Dat daar begint mijn hart sneller van te klapjen. Ja? Ja. Zo de hek de jeugdherinneringen aan. Hè? Daar ben ik vroeger mooi naar Skuilen reizen van Wiekel naar Snitsta. En ja, als er wat begint te verzamelen, ja, dan komt er, ik ga hier nog wat van en dan krijg ik het van een vrouw en dan van een NTM. Dus zag ik er maar wat een verhaaltje van maken van alle maatschappijen. Ja, de bussen, hè, daar heb ik wat mooi. Je hoort daar die bussen, dat is al een eenheidsworst. Er zit een heel soort variatie in. En ik maar de kleuren, de Zuidwest ook die hier bruin maar crème. De labbussen die me in reed, ik maar crème. NTM hier groenige bussen. Dus er weer wat variatie op het dik. En ook ben alle bussen wakker gelijk, hè. Ik heb bijna 24 jaar bregen wachten geweest. Ik heb ook een paar keer gesolliciteerd bij de Vraam destijds. En voldoen ik net aan hun eisen. Dus, ja, vind je dat net heel spietig? Ja, wel jammer. Maar ik heb wel een soort bussen rijden. Ja, dat, ja, maar wat is dan het mooie op zo'n bus? Ja, het heeft wel wat een kick. Nou, ik heb die bus en die DAF en zo'n groot stuur voor je. Ja, dat heeft wel wat. Je hoort daar bent alle van die automaten natuurlijk, maar toen moest de hele dag schakelen, opschakelen, weer omschakelen. Ik denk als je de hele dag op rijden moest, dan best jongens totaal los. Nou, je eigen museum, is het nou klaar met de sammeling? Of, Nou, ik heb nog wel een wens. Ik zou nog wel eens een Lietse NTM-tramke in de kast hebben, wel een paar wagonsjes. En ik zou nog wel eens wat van een Novi Dokkum hebben, want daar heb ik eigenlijk niks van. Oh. Dus een pak of een pet of zo, dan kan je dat ook even zien aan de meesten hokken klingen of hierin. Ja. Maar ja. Het stiet hier ook alweer aardig vol. Ja, het is aardig proper. Ik heb misschien de hele skurre willen inrichten kennen, maar ja, dan wil ik misschien ook wel uit huis zetten. Ja? Nou, dan wordt het misschien wel gevaarlijk. Ja. Een vrouw, die wil ik wel een plakje hebben en mijn trekker met een plakje hebben, dus ja, hè. Spaar je hier een prot om? Ja, ik ben wel regelmatig heen en tenminste ik had er meesten komen natuurlijk, hè. Ja, want meestal kan je wel zien. Ja, iedereen is welkom. Maar ze meteen een rinkeltje, man. Want dan kan ik niet meer van de pool houden. Nou, ik moet wat onder de meesten bloeien.